Met betrekking tot het ordenen van de goudsector zegt meneer Ashish Gayadin Kumar, fractieleider van de VHP, het volgende. Volgens meneer Gayadin moet er nog veel meer gebeuren binnen de goudsector. Hij weet niet waarom het zo lang duurt voordat deze sector goed geordend wordt. Willen wij goed scoren met betrekking tot het NRA-rapport, dan moet Suriname acties ondernemen om de correcties en de bevindingen van de Financial Task Force door kunnen voeren. Er zijn verschillende facetten. Er moet geen nieuw NRA-rapport, maar die evaluation vindt plaats. En wij zijn onder toezicht van Financial Action Task Force. En daar moeten we een aantal zaken die in het rapport waren opgenomen, daar verbeteringen in brengen. Daar heb je verbeteringen op wetgeving. Dus wetgeving wordt aangepast, dus daar doen wij. Ik denk dat we daaraan volledig zullen voldoen. Maar het gaat niet alleen om wetgeving. Het gaat ook om de uitvoering daarvan. Hoe wordt dat nageleefd? En daar zal de instituten die daarmee belast zijn, zeker veel meer efforts in moeten stoppen. Ik mag u zeggen dat bijvoorbeeld de ordening goudsector zo'n must is om het heel financiële stroom binnen zo'n sector goed te beheren, dat ons zorgen baart. Omdat in die beoordeling wij negatief beoordeeld kunnen worden. Dus er zal alles in het werk gesteld moeten worden om die ordening van de goudsector zo goed en zo gauw mogelijk te doen. Maar als we het hebben over de goudorderingssector, er zijn rapporten gemaakt, er zijn bevindingen gegeven. De minister van Natuurlijke Hulpbronnen had ook nog zo'n rapport in ontvangst mogen nemen, want er was een commissie ingesteld. Waarom duurt het dan zo lang om deze sector verder te kunnen ordenen, meneer Gayadin? Ja, dus dat is ook een vraag waar die wij zeker gesteld hebben, waarbij we gezegd hebben van ik denk dat de prioriteitsstelling van de regering, en daar is de regering van bewust, zeker de president, omdat hij binnen het kader van ons Mutual Evaluation Report, de steering committee die in het leven is geroepen, er vaker aangegeven is dat er meer efforts in gestopt moeten worden. Daar zullen we kijken en als het niet loopt, zullen we dan misschien in de bemensing moeten gaan kijken om andere mensen ermee te belasten. Vooralsnog is ordening goudsector toebedeeld, laten we zeggen, als een van de hoofdtaken bij de vicepresident. Maar als het niet gaat, dan zullen we zien om misschien op een andere manier dat tot stand te brengen. Denkt u dat Suriname goed beoordeeld zal worden als met betrekking tot bevindingen die waren gegeven? Nou, ik denk dat er wel efforts gemaakt worden. Dus er worden stappen ondernomen. Ik ga er niet van uit dat we slecht vanaf komen. Want dat zou niet goed zijn voor het land. Dus ik denk dat we goede stappen kunnen maken. Maar bent u zelf tevreden met hoe de gang... U zegt er worden efforts gemaakt, maar nog niet zoals het zou moeten. Bent u wel tevreden met de gang van zaken rond het voor elkaar krijgen van de bevindingen? Nou, ik denk dat de kwestie van de ordening van de goudsector nog steeds enorm veel zorgen baart. Ik heb recentelijk ook nog een internationale conferentie bijgewoond waarbij je ziet de tendens wat in die landen, en dan daar wordt Suriname genoemd, Guyana genoemd, Brazilië, Colombia, noem maar op, waarbij er enorm veel smokkelpraktijken plaatsvinden. En dat is gewoon op basis van cijfers wat in de ontvangende landen aanwezig zijn. En wat de exporterende landen opgeven. En dan zie je grote discrepanties. Dus u kunt dan voorstellen dat er iets goed misloopt in het geheel.
En daar is er meer effort voor nodig. Ja.